Goedemiddag. Nou, we zijn er. Het is gelukt. In Studio 2020 ontvangen we Nederlandse muzikanten die sinds maart van dit jaar in één klap hun volledige festival- en clubagenda in rook zagen opgaan. Muzikanten die ineens zonder een podium en dus zonder publiek zijn komen te zitten. Twee metersessies zet daarom de studiodeuren open voor een veelvoud aan Nederlandse muzikanten. Voor een mooie opname en een goed gesprek. Dit is het geluid van 2020. In deze aflevering van Studio 2020 het werk van een oeuvreartiest, Pascal Griffioen. Sommigen kennen hem beter als Def P, weer anderen kennen hem in de gedaante van een van de mannen van de Osdorp Posse. En hij komt door de jaren heen in vele gedaanten, bijvoorbeeld onder honden. En zoals nu, Def P solo. Nou ja, solo. Dit is het nieuwe werk, gevat in 16 bars. En dan gaat het over zijn schilderijen, heel veel schilderijen. Gaat over zijn gedichten en over zijn raps. En die raps staan dan in dit formaat op een ouderwets cd'tje. En het boekwerk wat erbij hoort is werkelijk prachtig om te lezen en om te bekijken. Vandaag weer een hele ouderwetse opname, zoals hij zelf zei bij binnenkomst. Hey, dit is volgens mij een van de eerste optredens van een DJ met zijn turntable specialist. En dan ik, Def P. Het is leuk, deze aflevering van Studio 2020. En een man met een ongekend oeuvre, Def P. Oké, dan mensen, voor het Eggy. Komt ie. Let's go. Yeah. Op de draaitafel DJ Daan. Yeah. Beatje van Lucifer. Wat? Jas op de mic naast me. Oh. Yes. Yeah, een steun en toeverlaat. Let's go. Yeah. Nieuwe shit, 2020. Gepakt in 16 bars. Yes. Ah. Kom op. Yo, het heeft best iets bars om je gedachten te vangen in 16 bars. Gekooid met 2x8 stangen. Australische regels voor poëzie en rap. Maar diezelfde regels zijn de strofen die je hebt om je brein te legen of je hart te luchten. Want dit zijn terdege van die hartezuchten die je pen uitvluchten om een track te vinden. Op de juiste beat zich aan de track te binden. Als een lettergreep en grip worden in het gelid. Maar de juiste boodschap dringt door tot in de pit. En de kenner die weet dit, wat kennis maakt los. Als een brein in de matrix te uit de bos, stalen wielen werken als tand om tand. Uitdaging en beperking gaan hand in hand. Zo vast omlijnd en met staal omrand. En toch is geen kooi tegen staal bestand. Yeah. Hey, blockbusters, blockbusters. Voor een vaste rap en blockbusters. Blockbusters, blockbusters. Zeg die bars tussen rock en rots vaster. Blockbusters, blockbusters. Voor een vaste rap en blockbusters. Yes. Blockbusters, blockbusters. Zet die bars dus voor rocken! Vier elementen, achtledig als een octobot. Alle hip-hop elementen bij elkaar opgeknapt. Van de vrijstijlers naar de rijmschrijvers. Mics in de hand, vast te vrij met de cijfers. Met weer een positieve preek voor de mensjes. Zo is de beweging, preek met de dancers. Die windmills op het gladde zeil draaien. Dompels en diegers die die harde stijl draaien. En harde printen, ja die zie ik het liefste. Naast de bombardementen van graffiti-artiesten. Dit is die shit die als kit al mijn hart stal. Rijdend op de trein en onvast als een stadswal. Hip-hop elementen naar zijn lijven gekluwen. Ze vormen mijn leven en ze blijven me stuwen. Zolang ik denk en mijn tekst in een blok past, rock ik hard op een track die je blok past. Blockbusters, blockbusters. Voor een vaste rap en blockbusters. Blockbusters, blockbusters. Zet die bars dus voor rock en roll vaste. Blockbusters, blockbusters. Zet die vaste rap en blockbusters. Yeah. Blockbusters, check it. Zet die bars dus voor rock en roll. Dig it on. Woe, lekker. Even een slokje. Jur, Das, je hebt uit enthousiasme je hele waterfles omgeflikt. Wat zeg je nou? Je nieuwe plaat heet Gevat in 16 bars. Ja. Dat voelt als een gevangenisposter. Ja, ja, het heeft ook een dubbele betekenis eigenlijk. Het is omdat ik zeg maar al die schilderijen die ik gemaakt had in 16 bars heb proberen te vatten. Zeg maar de hele betekenis van het doek in 16 rijmende regels. Dat noemen ze ook wel 16 bars in rapjargon. Maar het is natuurlijk ook een soort gevangenis, weet je wel. 16 tralies. Dus je vangt iets eigenlijk in één blok. En uiteindelijk
had ik dus na een paar dagen dichten mijn hele vloer vol leggen met gedichten over mijn schilderijen. En die gedichten waren best wel rapbaar. Die kon je eigenlijk zien als coupletten. Dus toen dacht ik, jee, dat is eigenlijk best wel cool. Als ik nu ga stoeien met de volgorde, toen ben ik echt een soort puzzel gaan maken op mijn grond. Van, dit couplet past bij die en die bij die. En toen ben ik zo groepjes van drie gaan maken. Weet je, een nummer heb meestal drie coupletten. En daar weer een soort volgorde in gaan maken met een soort verhaal. En op een gegeven moment had ik het puzzeltje en toen dacht ik, ja, eigenlijk heb ik gewoon een soort geïllustreerd boek gemaakt. Dus als ik nou al mijn schilderijen laat zien op de linkerpagina en het verhaaltje op de rechterpagina, heb je zeg maar het plaatjes-praatjes-idee. Het komt wel allemaal samen in dit album eigenlijk. En er staan ook een paar nummers op die eigenlijk misschien wel onbedoeld, of omdat dat ik het aanvoelde, heel actueel zijn. Als Baas in Eigen Brein en David Eijkgek en dat soort dingen. De, allemaal dingen die nu heel erg leven. Dus het is wel echt voor mijn gevoel heel erg een album van deze tijd. Ja. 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 Stap binnen in de geest van je eigen inner space. Want midden in je brein zit het midden van het feest. Je eigen universum, de zetel van je ziel. Het is de pijn op een klier als de spil van je wiel. Het epifyse wonder, toch snappen we er niet veel. Dat het gaat om ons meest onderschatte lichaamsdeel. Het is ons derde oog, zeer gevoelig voor licht. Maar alle chemicaliën vertroebelt het zicht. Massaal verblind door verkalking en fluor. De opgedrongen kuur is de eigenlijke tumor. Valse farmaceuten die verhullen de matrix. Als achterbakse slangen in de dubbele helix. De zieke symboliek wordt in je kop gestampt. Als een bronzen dennenappel door je stort geramd. Sabotage van de pijn, appel klier tot de deugd, yo. Heel de fucking hier jeugd, ja. Yeah, blijf pas in eigen brein. Blijf pas in eigen brein. Blijf pas in eigen brein. Zeggen ze dan, yeah. Blijf pas in eigen brein. De hele wereld snakt naar een gelijkere verdeling. Maar de armen zitten vast en de rijken hebben speling. Check de statistieken, het zijn de wapenfabrieken. En de oliemaatschappijen die de aarde verzieken. Zieke psychopaten met een duidelijke stunt. De piramide helemaal uit de buiten voor de punt. Van bankdirecteurs en witte boordcriminelen. Ze deinzen niet terug voor recht een moord op zoveel. Zonder te delen weten dat dit heel de aarde nekt. Die als een bloedende bol, ze heet de lavalet. In twee stralen met de kronkel om de slangen door. Dat is het dollar symbool, ze doen er alles. Zonder empathie is koudbloedige reptielen. Er is dus één remedie, we moeten ze vernielen. Met een stokkende machine, omdat de kerk dwaas is. Is deze piramide niet meer werk zonder basis. Ze leiden je af met valsheid en venijn. Blijf baas in eigen brein. Blijf baas in eigen brein. Blijf baas in eigen brein. Blijf pas in eigen brein, ja. Oké, okay dan. Kom op! Yeah! Kom op! Okay, yeah! Dan. But! Kom op! Yeah! Duffy! Ha! But! Alles staat met alles in connectie. Eén grote kluwen in een ware perfectie. Als zenuwcentrum waar elk los perron. Waarin in verbinding staat met het centrale station. Mensen kennen ze die ook weer mensen kennen ze. Hebben de netwerken die ook weer verder werken. Want ja, zo werkt elk brein het design. Is contacten te maken tot het eind is verfijn. Hoe meer we groeien, des te hoger ons verstand. Dit verband wordt gebracht met een hogere bestand. Want we vertakken als een boom via internet. Tot in de puntjes, maar wie ziet het hele spinnenweb. Je we beginnen net de eindjes te knopen. Koppel alle kennis, nieuwe bruggen moeten open. De ironie zit er toch echter in onszelf. De connectie tussen linker en de rechter hersenhelft. Connectie, connectie. Alles staat met alles in connectie. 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 Alles staat met alles, staat met alles in verbinding. Hoorde dit alleen zijn Darwinistische bevinding. Elke beslissing die we maken, die beïnvloedt alles om ons heen, dus we maken het begin goed. Daarbinnen moeten we beseffen dat een mens zelf onderdeeltje is van een grotere dan hemzelf. Als wij vermeerderen, maar niet de grond stoppen, dan gaat een keer de hele zooi poffen. Mooi dus we poffen, maar vergeet nooit te bedanken. Groeien om het groeien loopt dood als een kanker. Het moet u anders, want we staan op een kruispunt. Midden in een crisis waar je niet meer onderuit kunt. Een juist punt
moed om het roer op te gooien. Focus op het mooie, de boel niet verklooien. Want met het net als de vertakking van ons brein leert een mens dat we één en dus afhankelijk zijn. Connectie, connectie. Alles dat met alles in connectie. Connectie, connectie. Alles dat met alles in connectie. Connectie, connectie. Alles dat met alles in connectie. Connectie, connectie. Alles staat met alles in connectie. Alles staat met alles, staat met alles. Klik. Connectie. Yeah, yeah. Scratch your loodje dan. Connectie imperfectie dan. Ja, we hadden gelijk op. Lekker, lekker. Alle nieuwe dingen zijn voorbij. Die staat erop. He, de nieuwe shit staat erop. We waren nou eens klaar. Of Das, die begint een tirade over december 2009. Die is de laatste keer dat we gewerkt hebben. December 2009, tijdens jouw verjaardag in 2019. De Frankrijk. Ja, we waren toen een feest. We hebben inderdaad een hele tijd niet meer opgetreden. Want we zouden eigenlijk... in april weer beginnen met een nieuwe tour. En precies toen kwam, of eigenlijk in maart, kwam het hele corona-gedoe begon. Dus we zagen al van begin af aan, zeg maar van het begin van de tour, alle data wegbrokkelen. Op een gegeven moment heeft mijn tourboeker maar gezegd van, weet je wat, we moeten die hele tour gaan verplaatsen. Naar, ja, de meeste zalen boeken een half jaar vooruit, dus dat werd dan uiteindelijk september. En ik kan me nog herinneren dat ik zoiets had van tering, hé, weet je, moeten we gewoon een half jaar wachten met die tour? Want mijn release was ook gekoppeld aan die tour. Dus ik vond het echt zonde dat je hebt zo je best gedaan om al die deadlines te halen voor je plaat. En het product is klaar. Er is een hele pallet met mooie boeken klaar en cd's. En ik denk van, nou, hoppakee, uitbrengen. Nee hoor, half jaar wachten. Ja, lang verhaal kort. Nu zijn we dus september aan het naderen. En nu mag het dus eigenlijk nog steeds niet. Waarschijnlijk gaan de zalen sowieso tot en met oktober nog dicht blijven, zover ik geïnformeerd ben. Maar dat is ook zeg maar heel onvoorspelbaar. Dus je weet het niet. Misschien blijven ze nog wel langer dicht. Maar we hebben nu de tour zeg maar voor de derde keer geboekt. Naar januari, februari. En als het mag van Ome Rutte gaat het uiteindelijk plaatsvinden. Maar dan is wel mijn cd in ieder geval eindelijk uit. Want de release datum die we nu hebben is 18 september... En het voelt voor mij wel als een opluchting dat die release nu los is gekoppeld van de tour. Want anders zit je straks met een product wat gewoon misschien wel een jaar of langer letterlijk op de plank blijft liggen, weet je wel. Ja, en jullie hebben dus ook een hele lange tijd niet meer samengespeeld. Nee. En plus, we hadden, omdat het programma 2020 heet, waren zoiets van, ja, moeten we echt wel nieuwe nummers gaan doen die ook bij deze tijd passen. En sommige nummers hadden we nog nooit geoefend. Das woont ook in Rotterdam, waar we niet echt makkelijk kunnen oefenen. Dus we hebben zoiets van, nou, we proberen het gewoon. Dus we zijn eigenlijk gewoon hier in het diepe gesprongen en hebben splinternieuwe nummers gedaan. En het ging eigenlijk best wel redelijk goed. We mogen niet klagen. Nog even dat woord samen, hè? Hoe belangrijk is dat je weer samen bent? Ja, heel belangrijk. Het is ook gewoon fijn. Ik word altijd heel vrolijk van Das. Ik vind het echt een topgozer. En hij heeft altijd een hele goede, positieve vibe. Dus, en Daan is altijd heel chill. Dus ik heb die jongens wel echt gemist, weet je, met optreden. En het is gewoon heel sneu dat het allemaal zo stil is gelegd, weet je. Het is overmacht. Maar het voelde wel heel goed, ook al was het zeg maar in een studio-setting, om toch weer even dat live-gevoel te pakken te krijgen. Ik ervaarde dat wel eens heel positief. Wow. Onder stijl. Yeah. Let's go. Pomp om op dan. Check. Back. Ik ben abstract en een god. Zeg niet ik trap je verrot. Want ik heb woorden genoeg en jij gedachten tekort. Als jij het volgen kan, kom op en volg me dan. Op naar het volgende plan. Wees niet verbolgen man. Want als je niks te vertellen hebt, dan moet je me luisteren. Niet altijd weer diezelfde crap. Ik heb de juistere praatjes. Geen duistere daadjes. Ik spreek je even aan voordat het eindelijk te laat is. Gasten weten wie ik ben en wie ik ben en wat ik ken. Omdat ik zuiver rapper ken met deze mic en mijn stem. Niemand weet wie je bent en wie je kent en wat je bent. Omdat je iemand bent
speciaal als jij niet blij mee bent. Hey, jij bent die beginner en ik ben die winnaar. Je hebt wel wat vriendinnen, maar ze willen mij als winnaar. Want een meisje noem me zonder de te wonen. Is als je Amsterdam noem me zonder de te wonen. Check mijn woord, zeg het voor, technisch kort, gek gestoord. In elk kort van Oostert en mijn lord. Want ik represent en ik wrek je tent. Zonder elke keer publiekelijk te zeggen hoe wek je bent. Net talentje, houd je bekken voor mij. Of als je praat, praat dan met respect over mij. Want dat is je mijn moeder, daar zeg ik er niks van. Ik heb het veel zo druk met die verjaal, mijn pikman. Sorry dat het zo moet gaan. Beledig jou als hobby, ik verdedig mijn baan. Ik zeg sorry dat het zo moet gaan. Jouw rapcarrière zal nooit bestaan. Ik laat me pijpen door je moeder terwijl ik pis op je skills. Je bent een lijf en aan de poeder, een kit en de pils. Ik kan paddenstoelen tikken, zelfs kikkers afnikken. Maar zie steeds mijn ego trippen, zelfs kikken wie ik. Mike's wrecker lijkt lekker als je ziet hoe wij rappen. Van mijn rijm, estafetter, estafette schijtetter. Maar rap is echt niet gemakkelijk. Daarom maak het even rappertjes zichzelf te belachelijke tetteren. Maar om als ze etterende vol. Mijn woorden telkens afgeplacht door die verpletterende hond. Zie je zo, zie zo. De B op de micro, hier al check die Vito. De rest is lekker ziek, zo zie je wie je. Laat knielen op je knieën, de honden lopen los. Ik spit mijn fantasieën als je zieke fobieën. Maar wees me niet bang, want als ik je afmaak, dan duurt het zeker niet lang. Sorry dat het zo moet gaan. Beledig je af, op je verdedigt mijn baan. Ik zeg sorry dat het zo moet gaan. Maar jouw rapcarrière zal nooit bestaan. Doe iets nuttigs met je leven en beëindig het. Ik gun je de hel niet, dus bewaar je ziel en pijnigen. Zelfs 10 keer vreder dan de duivel dat zou kennen. Zo kan je eeuwig winnen aan mijn ruims die eeuwig jenner. Tussen andere losers die je galopje kotsen. Ja, je ruims vloeien als kwallen die klotsen. Ballen botsen als ik dood, loopt je hoofd verneuk. Verkloopt je meuk zonder puff als een gedoofde peuk. Je sterft gauw alsof je brandend valt van een gebouw. Je voelt de pijn, er is geen hoop, maar wel tijd voor berouw. Wauw, wat zeg ik dat toch weer verschrikkelijk mooi. Neuk je chick in het hooi, geef de pimper dikke voor geen geklooi. Hoe meer schijt je over mijn bandstrijd, hoe meer ik een fan slijt door naamsbekendheid. Zo gaat het spel, kid, en winnen kan je niet. Want ik lever deze shit en jij blijft de wannabe. Ik zeg sorry dat het zo moet gaan. Beledig jou als hobby, ik verdedig mijn baan. Ik zeg sorry dat het zo moet gaan. Maar jouw rapcarrière zal nooit bestaan. Uh-oh. Random, rap ik grove rijms willekeurig. Makkelijk voor mij, sikkels voor de zieke neuren. Dus ik kikke keuren, zeg wat ik te zeggen heb. Middels echte rap over jazz of een vette track. Je bent een big daddy Mac, ja echt een gek. Kroon in je bek, verder noppen zie je petterrek. Bukkies van de petterfrek, happel naar een appelval. Strakke blauwe pillen blijken toppers, nog een slag gehaald. Trippeltrap, ja plat vloer zit de keldering. Sterke fundering voor een koers zonder keldering. De opheldering die kwam met de tijd. Toen je stijl werd gevoerd aan de tanden destijds, wat de feit. Geen domme Hitler van zonnetje. Realiteit wordt gespit als een zonnepit. Nooit ongericht, lukraak, klakkeloos. Van de hak op de dag spit je bar en boos. Lukraak, je putte vaak uit je vluggespraak. Stugge knapen lullen vaak zonder ruggespraak. Alle lucht die je praat wordt de ruggenkaart. Cirrogaat, cirkelzaag in je ruggengraat. Wat? Cirkelzaag in je ruggengraat. Wat? Cirkelzaag in je ruggengraat. Wat? Cirkelzaag in je ruggengraat. Je loopt praat, loopt maak in je ruggengraat. Kom op, yo, let go, kom op, Deppy, kom. Check it, ha. Je hebt het recht om te zwijgen. Even nou, alles wat je niet zegt, kan een zal tegen jou worden gebruikt in dit ruimgerecht. Noem het ruimgevecht, hoewel je ruimte slecht. Met recht op een advocaat zwaartje te lukken. Gepubliceerde leugens en zwijten te drukken. Maar je lukraak gelul valt hard door de mand. Als die zaag in je rug zo gestraat door mijn hand. Lukraak! Je punt vaak uit je vluggespraak. Stugge knapen lullen vaak zonder ruggespraak. Alle lucht die je praat wordt de ruggenkaart. Zirrogaat, cirkelzaag in je ruggengraat. Yeah! Cirkelzaag in je ruggengraat. Cirkelzaag in je ruggengraat. Cirkelzaag in je ruggengraat. Je loopt kraak, loopt spaak in je ruggengraat. Pikkelen beter, je taal is gewaagd. Je krijgt bitterheid in het spitruim als je maar aan daar. Geen slappe hap, wij komen met actie. Wie de bal kaart krijgt zoiets, zo'n reactie. Al zwaar te verduren, spierpijn of een blessure. Ik heb zoveel ruimte, ik ruim uren. Ruimte voor iedereen, zelfs voor de buren. Ik blijf ruimen tot mijn spieren verzuren. Geen halve krachten, dit is zwaarder dan lood. Nak je
daar heb je ademnood. Zie je toch tekort of je kan niet bijbenen. Dit terrein hier, hulp verlenen. Witter dan de spitter, is ver te zoeken. Zeg tegen je promotor dat hij mij moet boeken. De ruimatleet, die ruimte breekt. Geen bloed, geen tranen, maar heel veel zweet. Lukt raar, je bent te vaak uit je vluggenspraak. Stugge knapen lullen vaak zonder ruggenspraak. Alle lucht die je praat op de ruggenkaart. Je nog aan, zit een zaag in je ruggengraat. Cirkelzaag in je ruggengraat. Cirkelzaag in je ruggengraat. Je lult, praat, los, spaak in je ruggengraat. Hype the shit. Ik heb het niet eens meer. Mijn halve leven minstens treed ik al op en ben ik met hiphop bezig. En het kon altijd gewoon. En je dacht er eigenlijk helemaal niet bij na dat in één klap alles stil zou kunnen komen te liggen. Dat zoiets, dat bestond alleen in science fiction films. Of van die rare B-films uit Hollywood over een virus dat de hele wereld plat gooit. En ik vind het een hele surrealistische tijd eigenlijk, dit. En, we verwachten van jou dat jij daar een hele scherpe kijk op hebt. Nou ja, ik heb daar wel een kijk op. Ik denk er het mijne van. In het begin, toen die lockdown zeg maar verplicht werd, toen dacht ik van nou, ik vind het heel goed dat ze dit doen, want we weten niet waar we mee te maken hebben. En we moeten gewoon de boel veilig houden. Maar hoe langer die lockdown duurde, hoe meer je ook wel ging zien, zeg maar, dat die lockdown ook heel veel kwalen met zich meebracht. En uiteindelijk heb je toch een punt dat die weegschaal gaat kantelen, dat zeg maar de kwalen van de lockdown nog zwaarder gaan wegen dan de kwalen van het virus. En ik denk dat dat een punt is dat we heel goed in de gaten moeten houden, waar we misschien ook al lang voorbij zijn. En gelukkig hoef ik daar niet over te beslissen, want het zijn echt van die leven- en doodbeslissingen. Maar ik denk wel dat het iets is waar de Tweede Kamer zich heel goed over moet gaan buigen. Het is, zoals het zo mooi heet, lubberend elastiek. Ja. Uitlubberend elastiek. En het voelt als iets heel logisch, maar hoe voelt het nou ook alweer? Hoe was het nou ook alweer? En waarom deden we het ook alweer? Zoals Cruijff ook zegt, elk voordeel heeft zijn nadeel, weet je wel. En dat zie je dus heel duidelijk met zo'n lockdown. En ik denk dat dat we ook niet alleen maar naar virologen moeten luisteren, maar ook naar mensen als economen en andere hoogleraren, professoren, wetenschappers en mensen die zich met alles te bezighouden wat ermee te maken heeft, wat er ook omheen zit. Want het gaat niet alleen maar om een virus, het gaat om de hele maatschappij. En ook allemaal mensen met andere ziektes die dan het ziekenhuis niet in kunnen, et cetera, weet je wel. Het is vrij complexe materie, maar ik vind het wel heel interessant. Ik denk dat we zelden zo'n interessante tijd hebben meegemaakt, ook om te volgen wat er allemaal gebeurt. Ja. Ben je positief over de entertainment business in zijn geheel, zoals het ervoor staat? Nee, dat kan niet. Ja, ik ben wel. Tuurlijk ben ik positief over de entertainment business, maar hoe het er nu voor staat, ik heb wel zo mijn vrees een beetje. Als je hoort dat, Salas Paradiso en Melkweg gewoon allemaal mensen moeten ontslaan. En sommige zalen misschien al failliet zijn. En anderen die zeggen van ja, het kan dan wel doorgaan. Maar dan moet je bij een concert zeg maar 1,5 meter uit elkaar zitten met een mondkapje en dat soort dingen. Dan denk ik van ja, met alle respect voor artiesten die dat wel doen. Want ik snap als je een heel rustig jazzbandje bent of weet ik veel wat voor genre, dat je denkt, we doen het gewoon. Maar bij zeg maar de rauwe energie die hiphop brengt, weet je wel, die wisselwerking, die vonk die moet overslaan naar het publiek en terug, zie ik dat niet gebeuren met stoelen die zo ver uit elkaar staan en mondkapjes. Dan moet je gewoon die wisselwerking hebben. En persoonlijk heb ik dan zoiets van, als het dan alleen maar zo kan, dan ga ik liever helemaal niet meer optreden. Beperken. Yo, kom op! Shit. Zijn we klaar? Yeah! Nederland, het land van de christenen en de katholieken. Die al vanaf de eerste dag een lekker stadfysieke. Met opgelegde leefwijzers en indoctrinatie. Boeken verbranden, dom Harold van de fucking natie. En nu domme lallen volgers hoe meer ze geven. Omdat ze bang zijn voor de helle vrezen voor hun leven. Vandaag de dag moet politiek de staat leiden. We zijn vooruit gegaan en houden kerkenstaat gescheiden. Tot het winst meer gingen, christenen tekeer gingen. Voeven extremisten, terroristen en bekeerlingen. We zijn weer terug, we af de mensen stugger laf. Dus blijven God of Allah, anders wordt nog terug je trap. We worden voorgehouden dat het om een crisis gaat. Massen zadelen ons op een politiestaat. Legitimatieplicht beveiliging door camera's. Je vrijheid gaat er anders laat, we gaan maar na. Maar ze beginnen net steeds meer te merken dat ze onze vrijheid beperken. En beperken. En beperken. En beperken. En beperken. En beperken.
kerken. En we beginnen het steeds meer te merken. Dat is onze vrijheid te beperken. En beperken. En beperken. En beperken. Yo, das. Hoe vrij zijn wij in deze maatschappij? Bij elke voedselbank staat een langere rij. Met mensen door het systeem getroffen. Als de bom barst, die gaat eraf stoffen. Of puinruimen, die heeft een blok op zijn kop. De mensen hangen zich op aan de financiële strop. Voor al die luxe, zie je ze zwichten. Kritiek verstrekken die de boel oplichten. Met steun van de politiek blijft het ze lukken. Mensen tot armoede te blijven onderdrukken. Handboeien erbij, je hebt moderne slavernij. Je denkt je hebt alles, maar je bent niet vrij. Je moet werken, werken, werken. Zonder te klagen als er de inkomen verlagen. Of wij gedwongen ontslagen. De reden van dit alles is zeker interessant. Een zwakke menigte komt nooit in opstand. Het tij is aan het keren. Mensen komen in opstand. Let's go. Hij zei... We beginnen het steeds meer te merken. Dat ze onze vrijheid beperken. En beperken. En beperken. En beperken. En beperken. We beginnen het steeds meer te merken. Dat ze onze vrijheid beperken. En beperken. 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 Woe! Yes! Lekker. Hou je plug erin, hè, Das? We gaan het nu doen. Nu gaan we echt hier blijven staan. Je staat zo te hypen, jongen. Ja, lekker hype, Das. Check it out, joh. Hey, maar ik hoor mezelf niet, man. Yo, oké, nu hoor ik mezelf weer. Hoor je jezelf? Ja, ik man. Ik hoor jou nu ook mooi. Ik ben ook terug. Dankjewel, Sam, man. Let's we gaan go. Hem rocken. Okay. Lekker. Ha. Yeah. Drop die beat dan. Come on. Drop die beat. Yo. Yeah. Yeah. Komt-ie. Ah. Honderden bollen rocken rollen door de pollen. Waar we rommelen op zolder met de koppen vol kolder. We worden roffen en een stroffels in mijn kop. Stugge stof die weg te moffelen, dan schrijven door mijn op. Want als we blijven hangen in een krippie, nou dan wil ik even zeggen dat zolang de boemer lekker loopt, de mensen kunnen zeggen wat ze zeggen, want ze zeggen wat ze zeggen, toch? Het lijkt een fikke twee keer, zeg maar joh, ik zeg het nog. Met verse versen en met scherpe bevindingen. Wereldwijd wijd met je wereld naar bevindingen. Zoek het naar een hebbeding, yo man, check het ding. Liever s'avonds als een echte hebbening. Bas, piano, drums en vocalen. Geen vaste marketing, kunstcarnivalen. Je kunt ons betalen, we vreten competitie. Improviseren, dus vergeet de repetitie. Dit is lang gedreven, op lang geschreven. Verder dan de rest is toch slank gebleven. In het land te leken naar de kant verwezen. Waar de sterren vallen op stand gebleven. Door lang gedreven, op lang geschreven. Verder dan de rest is toch slank gebleven. Met sterke woorden, opgestemde akkoorden. Maar iets missen blijft in de score. Ik weet als nooit tevoren. Ik heb de beat gevonden die ik was verloren. De beat is dope, yo, de beat is funky. Dat de rijm maniak is een rijm junkie. Door de beat pak ik woorden die aan elkaar lijmen. De beat inspireert, daarom blijf ik rijmen. Soms op de beat, soms ernaast. Nu ben ik rustig, soms heb ik haast. Door de beat, yo, wil ik gaan racen. Door de beat, wat? Ga ik trippen en speten door de beat, yo. Ga ik uit mijn dak, ik heb rijms genoeg. Ik ben de rijm maniak, ik ben hard. Hardcore, of de OP, Ruthless, Medogeloos en WA, Easy Cube, Dre, Ren en Jella. Als de beat niet zou bestaan, deed ik hem de capella. Mijn woorden zijn mijn instrumenten, heet de patronen en ze rijden nog frequenter dan de metronomen. De letters zijn als noten, melodieën die je hoort. De woorden als akkoorden van de deals die je dealer scoort. Of als die dealer je leren beter les gaat. Eren aan die meester van je Nederlandse rapklas. Onderwijzen binnen vette kakkelakken, pissenbedden. Je vieze beesten kan wel wezen, maar ze klinken lekker raar. Ondergrondse multi-interpretabel. Roffen ondergrondse dan die kink in de kabel. De krubbels van tafel, ze vullen je snavel. De pop is op je hand, dus je lul met je navel op je nek. Respect voor de tracks die ik schep. Dit is jazz, dit is rap. En we testen je crap. Ben je goed, ben je gek. Nog niet eens oneindig, want het gaat om energie. En energie is oneindig, yo. Lang gedreven, op lang geschreven. Vetter dan de rest, toch slank gebleven. In het land de leken naar de kant verwezen. Waar de sterren vallen op stand gebleven. Lang gedreven, op lang geschreven. Vetter dan de rest en toch slank gebleven. Met sterke woorden op bestemde akkoorden. Waar hits missen, blijft men de scoren. Yeah! Je bent een van de godfathers van de Neder, hip-hop. Misschien wel de godfather. Op Nederlandstalig gebied wel, ja. Ja, ja, ja. Hoe kijk je naar de hip-hop zoals het nu is? Ben je trots? Sommige dingen wel, sommige dingen niet. Ik vind heel veel nieuwe dingen ja, niet mijn smaak. Maar er zijn ook nog wel gasten uit de mid-generatie, zeg maar. Ik hoor natuurlijk bij de hip-hop-dinosaurussen. Maar
gasten uit die mid-generatie, die maken ook nog wel hele toffe dingen. En ja, misschien dat er ook bij die jonge jongens ook wel nieuwe toffe dingen gemaakt worden. Maar ik volg het wat minder dan vroeger, dus dat zou ik dan niet weten. Maar wie weet stuit ik er nog op. Is het te veel? Ja, er komt wel meer uit dan dat ik bij je kan houden. Ik heb ook 2 kinderen, ik heb het hartstikke druk. En weet je, thuis mijn reilen en zeilen. Dus ik zit zeg maar niet de hele dag op internet alle nieuwe releases te checken. Nee, oké. Ik ben wel uitermate nieuwsgierig naar... voor iemand die dus iets georganiseerd heeft... voor de generatie daarna en de generatie daarna. Hoe je nou je eigen plek in dat veld ziet. Want je maakt nog muziek. Ik zei al, 34 jaar, meer dan 40 albums. Ja, maar zelf zie ik het niet zo. Als dat je een soort plek moet veroveren of moet behouden. Ik ben er altijd al geweest in die Nederop. En ik zal ook echt niet weggaan. Want ik vind muziek maken nog steeds het mooiste wat er is, weet je wel. Ik heb al 5 jaar lang bijvoorbeeld last van mijn stem. Dat ik, als ik niet oplet, ben ik binnen 2 nummers schor. Dus dat maakt optreden gewoon vrij lastig voor mij. En helemaal nu dat het niet meer mag en kan, denk ik van ja, misschien ga ik wel helemaal niet meer een tour doen. Maar ik denk dat platen maken zal ik altijd wel blijven doen. En in dat opzicht maak ik me ook helemaal geen zorgen over mijn plek of wat dan ook. Want ik vind het gewoon tof. En al luisteren de 10 mensen naar, dan maak ik het nog met liefde voor die 10 mensen, weet je wel. Het gaat mij niet om hoe groot iets is of hoe vaak je op een podium staat. Ik vind muziek maken echt, dat doe ik nog altijd met evenveel passie. Yeah, check it out, y'all. Het de Vies, heet de shit, de Vies, kom op! Oh yeah! Brrrr! Kom dan! Kom dan! Bo! Yeah! Wat? Kom op! Kom op! Check! Ha! Boom! Goeiedag, dat is een knots van een opener. Trappen overtreffender, een doper nog een dopener. Opener dan dichters die niks meer verzwijgen. Sponsors zoeken jou wel, want de kleren kan je krijgen. Kleren maken de man, de kleren maken de beat. De beat doet de boom, bap ik de rap. Straal op je kleppers, de bezopen op een plane. Buiten wet gaan of piratenschepen op een open zee. Yo, de pree, de pretletter van de roffe woorden. Onzinnig als al die bullshit zonder woorden. Ja, je weet het als hart zonder harnas. Serieus als een motherfucker die in de war was. De sarcasmus in de boeken van Ari. Dieland in Hollandse nieuwe goed in Bombari. De bombast als een bombast op de beat. Funky en vassig, lastig of niet? Ze willen weten wat de fokker nou precies is. Ze vragen ouwe rotten wat dan het advies is. Ze hoeven niet te mokken zolang het advies is. Rijd maar wat diepers op een beat die lekker vies is. Ze willen weten wat de fokker nou precies is. Ze vragen ouwe rotten wat dan het advies is. Ze hoeven niet te mokken zolang het advies is. Rijd maar wat diepers op een beat die lekker vies is. Dit kan er maar één zijn, het type zonder pieper. Hier ben ik, wat ik zometeen regen dieper dan de tijd. En ik jou ken ik. Je vindt je eigen stijl ingewikkeld. Als een jarige die schrikkelt, blijf je onderontwikkeld. Ontwikkeld met een stijl van een ontwikkelingsland. Wordt er niemand hier geil van die snikkel in je hand? Jij gebruikt je metaforen als ruimuitvluchten. Dus open nou je oren voor mijn beruchten. Voor de spelconstructies gruwelijk als een huwelijk. Vol afschuw krak ik je stijl afschuwelijk. Vervoerlijk moeilijk kom ik vet uit de hoek. Als een lepeltje dat draait voor de bek van de snoep. In de droogste woestijn kom ik met een woordenregen. Woordenregen naar mijn spit als ik spit met mijn degen. Ik schud je wakker als ik barst op die beats. Funky en vatsig, lastig of niet? Yo, ze willen weten wat de fuck het nou precies is. Ze vragen ouwe rotten wat dan het advies is. Ze hoeven niet te mokken zolang het advies is. Rijd maar wat diepers op een beat die lekker vies is. Ze willen weten wat de fuck het nou precies is. Ze vragen ouwe rotten wat dan het advies is. Ze hoeven niet te mokken zolang het advies is. Rijd maar wat diepers op een beat die lekker vies is. Yeah. You are all clear. Rough and rugged.